U bent? Robert de Jonge. Ik ben voorzitter van de stichting Eenhoorn Festival Oostburg. Vanmiddag hebben we een programma voor de allerjongsten, eigenlijk in de leeftijd van 4 tot en met 12 jaar. En we hebben hier in de tent komt Jan Koekepan, dat is een oud Oostburgenaar ook, Jan Sicon. En die gaat circusworkshop geven. En op het Eenhoornplantsoen buiten de tent, daar gaat Anita Bekers, die gaat met de kinderen van groep 1, 2 en 3 gaat ze verder met het dansje wat ze eerder dit jaar of net voor de zomervakantie al gedaan heeft op de scholen. En dat staat in het teken van het Pino-project. Over het hele zwarte ding voorzichtig, niet Ik ben Jan Sicon van Circus Koekepan. En wat gaat u vanmiddag doen? Ik ga een circusworkshop geven. Dus ja, kinderen gaan het circus ontdekken. Ik heb een 15-tal onderdelen bij. En ja, ze gaan van alles uitproberen. Dus voor een deel is het vrij spelen en voor een deel is het serieus trucjes leren. Hoe heet je? Amalia. En hoe vond je de circusworkshop? Het was leuk en ik heb vroeger zelf ook nog op circuskamp gezeten. En ja, ik heb op een bal 10 minuten gelopen en het was leuk. En we hebben ook nieuwe dingen geleerd met een touw. En daar moest je mee zwaaien en je kon verschillende trucjes doen. En dat was ook leuk. En we hebben ook leren op staal te lopen. En op touw mochten we lopen. U bent? Mijn naam is Anita Bekers en ik heb een balletschool hier in Oostburg. En hebt u veel leerlingen? Ongeveer 100 in totaal nu. Welke leeftijden? Het begint bij 4 jaar en dan tot en met 70 ongeveer. En doen die allemaal aan ballet? Ja, die doen allemaal aan ballet of aan kleuterdans of jazzdans of moderne dans. En dan mag je even je eigen waterdans als een mooie watervogel. Mag je daar iets moois van maken? Je mag zelf weten hoe je dat doet. Als zo'n mooie reiger die je wel eens bij het grote gat ziet. Een mooie watervogel, maak er iets moois van. Je mag helemaal zelf weten hoe je dat doet. En voorzichtig, hè, dat je niet kopje onder gaat. Als er kinderen zijn die nog interesse hebben om mee te doen met ballet, waar kunnen ze dan terecht? Ze kunnen op maandag en op vrijdag naar Eigenwijs, de achterzaal komen. Daar is de balletzaal en daar kunnen ze altijd een gratis proefles meedoen. En als je precies wil weten op welke tijd dat is, dan kan je op onze website kijken. Dat is www.balletschoolanitabekers.nl. En anders, deze flyers zijn allemaal uitgedeeld op de basisscholen. Dankjewel.